Ja, we hopen dat we natuurlijk weer een hartstikke mooi hier hebben, een soort meesken. Dat is ook een beetje waarsafhankelijk natuurlijk. We hebben vanmorgen een bak water gehad. We hopen dat het eigenlijk bij bloot en dat we het rest van het Peerske week aan het droog houden. Een soort meesken en dan hopen we dat het al je weer een mooie baan leidt krijgen zo hier. Ik ben er ook aan de gang, weer vanmorgen om 8 uur begint. En nou ja, zoals je ziet zullen we heel aardig wat kleden ophangen. En nou ja, dan Peerhoekers bezig en dan doen we klaar voor. Ik heb in mijn handen de iPop toegangskaartjes voor aanstaande Peerske Mandje. Dan is het weer iPop in Nederland. En wij verkopen de kaarten voor iPop en ja, dat slaat hier enorm aan in Bolsward bij mijn Primera. Er komen tiental mensen, we hebben er inmiddels al zo'n 200 verkocht en die komen hier heen. Sommigen gewoon op de trekker, parkeren hem verder door en dan hellen ze de kaartjes bij u. En de meesten zijn er ook zo blij mee dat wij dat in Bolsward doen. Oipop, ja, ik ben er als jonkje, ik denk vanaf 14 hier maar groot worden. Nog net als festivalganger, maar wel in het dorp soort belevenissen. Dus Oipop zit eigenlijk wel een beetje in mijn bloed. Dat hij ik wil hier uit de buurt en komen natuurlijk. Dus ja, eigenlijk Peerske stiet mooi Oipop. We hebben mijn zusje Elisa, die het Oipop erop uit doen. Waarom wil ik daar nog zijn en waarom weet ik dat ik niet ken? Ja, we hebben Sjoerd Sieberal en we hebben hier, er komt Sipke Boel komt mijn band, Bruno komt met zijn band. Dat wordt een groot topfeest, daar ga ik vanuit. Meesten die terheen gaan en die je dus kaartjes komen hellen. Ja, dat zijn zulke vrolijke, leuke meesten. Waar ik altijd een praatje mee heb. En die hadden er zijn zin om erheen te gaan naar iPop. We zijn er ook wat opbouwen, maar het is uittent, het is gedekt. En er is nog mogelijkheden om zowel binnen als buiten nog een mooi feest van te maken. Dus topmuziek, leuke sfeer, soort mensen. Ja, altijd beter dan de woonboulevard, no? Dus altijd al komen. Als je je man die vervelen, dan moet je hem zeker even een kijkje doen in Nederland. Hartstikke leuk festival, freestyler. En dat is ook een beetje naar Huidland. Dus kom op Oipop en dan hebben we een hartstikke leuke gezellige dag hier in Nederland.